en buiten het Koninkrijk der Nederlanden. Om, hoe donker en moeilijk de tijden ook zijn, te blijven vertrouwen. Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. 24 weken lang, Else Tongesditioen van Saus bij Radio 1 horen. Presentatie Geert van Thun. Goedenavond en welkom bij aflevering 7 van Net vergeten. Verleden week hebben wij praten over de media in de oorlog. In die uitsturing hebben we met jaren kennen dat de Duitsers er alles aan dienen om de media, kranten en radio te controleren. Jong praten we min of te meer terug over dat onderwerp. Wie er bij de media sprake van censuur, en op tal van orenonderdelen kwam de bezetter met maatregels. Maatregels die voor de inwoners van ons land een inperking inhouden van een stukje vrijheid. Maatregels die stadig ons strakker worden en werd Elsenien wol met de meidje kreeg. Aflevering 7 van Net vergeten oer hield niet meer regels. In het begin van de bezetting wie het waan en litten van de Duitsers oer het generaal net zo hele bruut. Hitler zag de Nederlanders als een zageneemd Germaansk volk. Hij dacht dat het net zo volle moeite kostje zou om de Nederlanders volslijn in te leven. Rijkscommissaris Seyss Inquart kreeg 2 opdrachten van Hitler. De eerste wie ervoor zorgen dat ons land een zo groot als mogelijke bijdrage leveren zou aan de oorlogsinspanning. De tweede wie de bevolking zo volle als het koer te manipuleren in de richting van het nationaal socialisme. Hitler wilde de Nederlanders op zijn hand krijgen. Ze waren bij gelijks alle Nederlandse krijgsgevangenen vrijlitten. De Franse krijgsgevangenen waren naar kampen in Duitsland gebracht en moesten de hele oorlog terugblijven en dwangarbeid verrichten. In de praktijk voelt het net dat Nederland bij het grote Duitse Rijk in te leven. Maar zaken als de verbinden tijd, het verbod om te douchen, het vooruitzetten van de klok met 40 minuten, het verbod om geer te bosken, voel nog te libjen. Maar de Duitse bezetters hadden echt de nationale gevoelens zo aan taasten. En dat weer minder te verneren. Het Huis van Oranje was een nationaal symbool bij uitstek. Nederland wie bezet, maar het koninkrijk vjochtte terug. Op 29 juni 1940 wie het prins Bernhard zijn jiddy. Een protte meesken hinnen die dag een eier in het knoopsgat. Men waard wekker uit de verdoving van een militaire veldslag. Maar deze eierdag was de stemming over het geheel nom anti-Duitsk. De reacties op de Duitse maatregels verschilden van berijsting en volledig verzet. Op het begin van de Jodenvervolging reageerde men in Amsterdam in 1941 maar de februaristaking. Er kwamen illegale kranten als Tjengef tegen de censuraire passen. Meesken doekten onder om te ontkomen aan het verplicht ontwerk zetten. De Duitse bezetters moesten heel tijd meer maatregels nemen op heel tijd meer terrein om de bevolking in de streng te houden. Er was sprake van een toenemende terreur, willekeur en onrecht. In het jaaien op meesken waard men stadig aan systematischer. In de studio jong 2 gasten. Klaas Diederik Broels ben op 16 februari 1913 in Eenrum. Broels had van 16 juli 37 tot 1 april 1974 werkzaam geweest op de gemeentesecretarie van het Beeld. Hij kwam als ambtenaar in aanraking met de maatregels van de Duitsers. Broels verzette hem, werd en hoe dat maar mogelijk wierd in die maatregels. Zo wie hij onder andere belutsen bij het vervalsen van persoonsbewijzen. Ook voor Broels hier het verzet in de Duitse maatregelen gevolgen. Na de spoorwegstaking in 1944 moest hij onderdoeken. Broels werd het op dit stuit nog hield in Sint-Anne. En Jan Fokkema ben op 14 september 1916 in Menaam. Fokkema werkte in de oorlog op een borkerij van zijn huid tussen Bitgemolen en Menaam. Ook de boeren kwamen in aanraking met de maatregels van de bezetters. Zij hier een leveringsplicht onder de Duitsers en het spreekt haast vanzelfs dat er wel manieren nu tochten worden om daar onderuit te komen. Fokkema werd op een bepaald tijd oproepen om in Duitsland aan het werk te gaan. Hij weigerde dat en moest door Likas Broels onderdukken. Verder hebben we in deze aflevering van Net vergeten een telefonische bijdrage van mevrouw Antje van der Veen. Zij is ben in 1920, ben het op dit stuit in Veenendaal, maar wie in de oorlog een Menamer.
Mevrouw van der Veen weer beukenliester, maar zij kreeg op een speciale wijze te maken met een maatregel van de Duitsers. Aan het eind van de oorlog werd op bevel van het militaire gezag het dorpshuis in Dronriep ingericht als neethospitaal. Op verzoek van dokter Van der Kooi werd mevrouw van der Veen directrice van dit hospitaal. Welkom heren in de studio. Broels, Johin als ambtenaar zeker te maken met de maatregels van de bezetter. Het beeld dat er is, en dat zal denk ik kloppen, is dat die maatregels eerst nog wel taf voelen, dat het stadig op gang kwam, maar stadig gewoon en misschien wel heel vlot scherper werden. Dat klopt, dat beeld? Dat klopt wel, ja, zeker. Het gaat langzamerhand, hè. Dan dit, dan dat en steeds steviger vooral. Hè. Ja. De mensen die kregen er ook al langer om meer last van natuurlijk. En wij hadden natuurlijk ook te maken met die dingen, hè. Want de voorschriften daarvoor, die kwamen bij ons terecht en die moest je dan doorgeven. Ja, daarom zei ik, Jo krijgt als ambtenaar, het maar de dwang kregen. Ja, natuurlijk. Ja. En als er dan verkeerde dingen uit zouden gebeuren, moest je toch een beetje oppassen met wat je deed. Hè? Ja. Ik heb een voorbeeld, laat maar zeggen, dat maar eenvoudig. In een bibliotheek mochten werken van Joodse afkomst niet meer uitgeleend worden, die moesten ingeleverd worden. Nou, ik zat in die tijd in dat werk, dus natuurlijk is het nooit één boek ingeleverd. Ik had ze bij me thuis op de zolder. Hè? Ze moesten wel in de bibliotheek. Ze moesten wel even het verdienen, ja, zeker. Ja. Hè? Maar ik had ze dus bij me thuis. Al je toesteen, dat houdt in dat als ze dat vinden zo'n, dan wil je Joost eraan. Ja, goed, dat is ook zo. Ja. Nou, radiotoestellen bijvoorbeeld. Hè, je moest niet meer luisteren naar de Engelse zender, Oranje. Maar niemand trok zich er wat van aan. Met als gevolg natuurlijk dat de Duitsers zeiden, alle radiotoestellen inleveren. Wij hadden dus bij ons op de Wapenzolder van het gemeentehuis 300 toestellen. Die wie inleveren. Die werden ingeleverd. Wij hebben er 5 uitgehaald. Eén stond in de kluis tussen de dozen. En ik heb er 1 meegenomen naar huis. En die stond in een tasje naast het theemeubeltje. Dat viel ik niet op. Want het was natuurlijk... Jullie hem in de tas zitten? Ja, ik kan hem in de tas laten zitten. Ja. Gewoon naast de dinges, hè. Maar dan krijg je te maken natuurlijk dat je berichten doorgeeft die je hebt waargenomen. Zo ben ik op een dag, liep ik naast de commies, Stelstra heette die. En die vertel ik dus een en ander van wat ik gehoord had. Hè. En achter me, daar had ik pas later door, liep een NSB'er, een rare man, de naam noem ik niet. En ik trok dus Stelstra aan de mouw, ik denk erom. En hij op ons zag, hè. Broers, zei hij, ik waarschuw jou, zei hij. Hè. Ik zei, man, hou je rustig. Doe je maar niks. Ja, maar dat soort dingen, hè. Ja, precies. Je vertelde gewoon op straat even Een andere wat ik dus gehoord had. op een Engelse zender. Ja, op een Engelse zender. Ja. En een NSB'er en een raar ding hoor. Die kwam op ons af en die zei, ik waarschuw jou broers, ik waarschuw jou. Ja. Ik zei, man, hou je rustig. Ja. Doe je maar niks. Nee, precies. Maar toch is dat een mooi voorbeeld van Nou, hoe voorzichtig soort dingetjes, hè? de Ja. wijsman. Ik ga even naar Fokker, maar je wie een boer. Wat wie in jouw eerste herinnering onder maatregels? Wat trof je met de eerste? Nou, dat ging wel aardig kalm aan. Ja. En die meer bedrijf, daar werken we. Maar ja, de moeilijkheden die kwamen pas met die staken en zo wat in. Ik was uit de Belgische fabriek. Daar hingen de bronzen onder het schermbal halen. En dus wij leven gescheiden bij een Belgische fabriek. En dat was gebeurd. En toen reed Massum nog. En toen was er nog een helpbuis, Siberen Dijkstra. Toen praten we dat we de melkwijn van Kuiphof, die de Massum reed, is omgeven voor de visiteren. Dat had de meesten de bussen er al gewoon. Ja, je moet net dat die molken daarheen weer. Nee. En zo lang mogelijk wachten op Dijksterhuizen. Daar gaan we doen, en ik in een tijd van 20 minuten weer die waan leeg. Maar ja, dan heb ik naar Poorgeluk gewoon, want
daar 100 meter gingen we voort en daar kwam een Duitse volksman om met de heren erin, dat was puur geluk. Hoor. Maar dat is toen ook even gebeurd, Ja. in elke rederij. Want je moest als boeren hier een leveringsplicht aan de Duitsers. Ja, automatisch, hè. Dat, Ja. dat moest Dus wat je in verbouwde, dat moest aan Ja. de Duitsers. ja. Die net meer van hemzelf. Nee, wat er overbleef, dat kon wij krijgen, maar zij moesten alles zijn. Hoor. Ja, hoe dien je hem dat? Want ik kan me haast niet voorstellen dat je hem alles maar... Nee, Klakloos nou, inleveren. ja, wij konden wel aardig wat achteruit horen. Bijvoorbeeld Gerrit Stepensje van mijn naam. Die is je vrouw leeft nog. Hij zelf is er niet meer. Maar die een hekeltje. En daar kon je dan dus even weten, inhoren. Een hekeltje? Ja, die naam een hekel. Wat is dat? Nou, Moet je even uitlezen. ja, als je de scheven, die kwamen in dat ding. En dan dat draaide. En dat beest, die sloeg eruit. En die scheven die gingen in de score. Ja. En dan kwam later de grote testmachine. En ja, dan joden wij net zo'n soort. Maar dan ging het beest er al wat uithalen. En Ja. zo gewoon dat wat. Ja. Nou? Nou weer dat zo'n maatregel, hè, die leveringsplicht. Nou ben je boer, ben je voor jezelf aan de gang. En dan komt er een Duitse bezetter die zei van ja, gooi even inleveren. Ja, Ja, ik kan me voorstellen dat je er dan werkelijk laaiend kwaad om worden. ja. Maar ja, ze winnen al hier net in de gelegenheid om het beest voor jezelf te worden. En, ja, als je een boer hebt nooit honger man. Nee. Nou, dat bedoel ik. Maar ik moest zeggen, hier in de steden en omheen, dat het al hier laaien was. No? Ja. De Duitsers die kwamen eerst. Een van de maatregels wie ik, dat je net meer een verbod op samenscholingen. Je mocht, Ja. je mocht net meer met een Ja. ploegje mensen bij elkaar staan. Nee, daar heb ik zelf niet bij. Maar de politieborden hier in mijn naam, daar wien toen mannen, zou het zomaar bij elkaar. En daar kwamen de Duitsers aan. En dat we al hier voort. Achterhuizen en trottenhuizen en verstap je. Maar toen is een paar huis oppakt. Maar dat is al hier goed aangegaan. Maar ja, zulke dingen, je mag niks doen. Nee, precies. En zelfs al het feit dat je een bij elkaar staat te praten, Ja. dat is net mooi. Ik Nee. bedoel, dat zijn hele onschuldige dingen, zoals je Ja, zegt. Hè? ja. Ja. En dat we vooral maar die staken toen. Hè. Daar kwamen denk ik uit voort. Dan ga ik even naar Broels weer. Heddelson, je werken op het gemeentehuis. Ja, het bestuur bleef zitten, gemeentebestuur. Ja, zeker. Dat functioneert nog. Hè. Ja. De raad niet meer, dacht ik. De raad niet meer, later niet meer. Nee. Maar het BW en zo, dat was normaal. Hè. Caperus en ja, dan nog meer. Westeling en Sandhuizen. Ja. Dan zit je hem daar op zo'n gemeentehuis. Ja, hoe zeg ik het zeggen? Komt er ook wat bij je op dat je denkt van, hé, ik ken hier wat doen? Ja, dat vooral in die onderduikperiode. Hè. Laat maar zeggen, op een bepaald moment moesten alle militairen zich melden. En er zijn dus een hele serie die hebben dat niet gedaan. Maar die kwamen dus een bonkaarten en een persoonsbewijs en zo. Die moesten dus allemaal veranderd worden als het ware. Hè. Dan kregen ze niet meer. Nee. En dus in die periode, want wij hadden, dan kom je dus weer met die avondklok en aanrakingen. Je moest na 8 uur moest je binnen wezen. Mocht je nergens heen. Alleen wij, de zogenaamde officiële beambten, hè, Ja. die konden dus s'avonds aan het werk gaan. Hè. En dat deden we dan ook. Maar niet voor het gemeentehuis. Maar met een Nieuwbroeder dan en ik, Jos het Boer. Wij vervalsten persoonsbewijzen. Wij maakten dus aanvraagformulieren klaar voor mensen die ondergedoken werden, die in Noord verkeerden. Die kregen dus nieuwe persoonsbewijs, nieuwe distributiestampkaarten. En ik schreef ze met de linkerhand. Met de linkerhand? Ja, dan kon je ze niet zo gauw herkennen. Nee.
Maar ja, ik wil met de linkerhand. Wie het nog te lezen? Maar, Jawel hoor. ja, hè? Ja. Ja. Maar dat dien je hem dus in In de verboden tijd. in de Dus verboden tijd, ja. we gingen dus zogenaamd overwerken. Ja, En dat was overwerken. ja. Ja, niet altijd, maar af en toe eens. Worden daar wel eens op controleerd? Nee, nee. Je weer naar het werken van. We gaan gewoon aan het werken. Ja. Mensen die eigenlijk nog een betrouwbaar uit. Ja, moet zo wezen. Ja, ja, exo-maatregel weer dat alles donker wezen moest. Mocht je een lucht Luchtbescherming, ja, zeker. Want dat dient inderdaad voor. Ja, dat werd ook gecontroleerd. Hè? Ik ben zelf een avond op stap geweest. Ja, dat verhaal maar even vertellen, want door hier wie in het beeld een legendarische politie. Ja, Politie Mook. ja. En die moest controleren dat iedereen de zaak Ja, goed omdat, dicht. ja, goed, er waren meer mensen voor aangewezen. Hè? Maar Mook, die was op een avond ook en die moest iemand mee hebben. Ben ik mee geweest. En wij gingen in de grote kerk in Sint-Anna naar boven. Naar de klok, hè? Op het trans. Dan kon je het hele dorp overzien. En dat was tegen 10 uur 's avonds. En Mook, die was vooraan. En toen hij het luik boven open deed, op het moment van 10 uur begon die klok te slaan. En hij schrok zich het hoedje. Maar je kon goed zien waar het licht brandde en waar niet. Ja. En dan gingen we daarop af. Dus naar die mensen toe zei, denk erom. De boel beter verduisteren. Ja, ja. En dan krijg je moeilijkheden. Hoe worden dat oppikt door de mensen trouwens? Want ik kan me voorstellen, dan ben je dus min of meer een uitvoerder van Duitse maatregelen. Ja, maar als je dus die lui die een overtreding waren, laat maar zeggen, op een of andere manier te pakken kregen, dan waren ze nog verder van huis. Zo moet je het bekijken. Ja, precies. Dus, Hè? dus Het werkt te preventief. ja. Hè? Dus Ja, Als je dat, laten we zeggen, zo'n beloop liet, en die mannen die waren al kwaad, ja, dan zaten ze erin. En dat moest je juist voorkomen. Ja. Daar was het voor. ja, precies. Ja, dus dat wordt over het algemeen wel goed, Ja, wel goed tuurlijk. opgepakt. Ja, goed. Er zijn dingen die je beslist moet doen. Ja. In het belang van de mensen. En daarom is het personeel ook zo lang mogelijk gebleven. Dat is de achtergrond, hè? Hij wel eens overwogen om te zeggen van ik hou hem op. Nee. Nee. Op dat moment kwam door het couperen zei en nou, Ja, precies. nou Daar- stappen. Daar komen we straks nog even over te praten. Nee, kan niet. Trog in dus. Ja. Ja, duidelijk. Maar je moest op een bepaald moment gaten graven bij de dieklons. Ja. Waar hebben je het voor? Nou, dat we eventueel had de Engels en de Diklands kwamen dan gingen de Duitsers erin en dan waren het opgekeerd. Ja, Voor de loopgraven. ja, bedoeld, ja. nou, daar weet meer voor. Ja, daar moest je allemaal mij helpen. Nou, ja, dat moest al. Ik had net in. Waarom niet? Ja, ik kwam meer omdat ik dat net wou. En, ja, ik bedacht dat ik nou 4, want wij gingen niet in Auschwitz. Ja, we gingen wel wat een vrijstelling was op een boerderij. Ja, want dan niet bij de voedselvoorziening, hè? Nou, zo, op die manier. hè. Ja. Ja. En ja, die gatengraverij, dat deed het bij. En wachten en zo, dat moest dan echt de strijd weer om. Dan heb ik net een mooi die. Maar koer dat zomaar straffeloos? Nou, straffeloos net. Ik moest. We moesten naar Duitsland daar. Als jongeren. En er stien een 120. Namen opgeschreven op een stuk papier. En daar stie ik wel voor. Ja, wie een lijst die hong bij het gemeentehuis, hè? Nou, ja, op het boord van de boorden. Daar ging Oh, ze ja. vroeger. Ja. Hè? Publicatiebord. Ja, en toen in de tijd, ik ben nog aan de maag geopereerd. En dat werd erop doet. En toen kon ze mee, toen hadden ze dat, die won de test plakt. En dan moest ik maar een jaar hier, moest ik wegkomen. En dan kon ik officieus geopereerd worden. En toen zei de administratie, en had je voortmatten, dat EOD, dan kon je maar niet ziekenhuis. Nou, toen heb ik daar, ik een paar maanden daar in het ziekenhuis onderzoek geweest. Met 3 spoorman en een jongen uit Holland, met een blinde darm. En 20 weken. Nou, dat weer een mooi zaaltje toen. Ja, maar dat weer correct. In het tijd met de gevangenis. Tot ze die leeg halen. de overval op een gevangenis in Ja. Ljout. Ja. Ja.
Dat ben die tijd. Maar dat is een curieus idee. Jo doeken dus onder in het ziekenhuis. Ja, Ja. maar tot die overval daar, van het huis van bewaring. Ja, dat weet al de eerste dat de Duitsers er kwam. Ze alles, de koortslijsten waren vrij en de ene kreeg een doek om het lichaam en de andere hong maar de hier in zo'n stelling. En, Het wilde al hier even erger Ja, maken, als ja, slimmer maken ja. zodat het wie. ja, Ja. de zuster die kreeg de melding van dat wees allemaal oplost. Zei ik net in een pak. Ben je wel in het ziekenhuis West om te komen? Ja, zeker, alles aan. Ja, En door hier jou dus al in Duitsland zitten maar te werken. ja. Hè? Nou, Dus ja, daar wist er niks van. ze zag natuurlijk de overvallers toen. Ja, Ja. die is juist. Maar die ene wist van oren. Ja, dat kan misschien naast me wel eens. Maar die ene wist van oren niks. Oh, nou, ik bedoel maar. Ja, dat komt dan op de einde. Dat zal ik anders wel even vertellen. Dit is de aflevering Song van Net Vergeten. We praten Joen over hield meer regels. De Duitse maatregels, waardoor we dat in de studio met Klaas Diederik Broels uit Sint-Anne en met Jan Vakkema uit mijn naam. Dan gaan we dat zijn. We hebben deze uitsturing ook een bijdrage telefonisch van mevrouw Antje van der Veen. Zij is ben in 1920, het op dit tijd in Veenendaal, dus daarom koos je net komen verzeld. Maar ze wie in de oorlog een namer. Mevrouw van der Veen wie een beukenlierster, maar ze kreeg op een speciale wijze te maken met een maatregel van het Duitsers. Aan het eind van de oorlog waren op bevel van het militaire gezag het dwarpshuis in Dronriep inrichten als neethospitaal. En op verzoek van dokter Van der Kooi werd mevrouw van der Veen directrice van dit hospitaal. Goeien, mevrouw van der Veen. Nou, die directrice is er volle zijn. Ik wist dat jou daar maar beginnen zoen, maar ik ga het toch maar even afkunnen, want Ja. daar kan het in de praktijk wel een beetje op deel ook. Ja, Ja. Waarom moest er eens een neethospitaal komen in Dronriep? nou, de evacuees die kwamen uit de Betuwewaai. Helemaal trouw Duitsland werd ze slipten in squalen met strieën. En ze zitten onder luus en skurft en al die dingen. En dat kwam oerlijk in de Rieplanden. Ja. En die evacuees die kwamen bij alle particulieren in een huis. Daar waren ze opgenomen. En daar waren vanzelf zieken onder en ouden vandaag. En zatdwanden wie de dwarpshuis
van de riep geschikt om daar Berendel te zetten. Ja, het werd dus benamen bedoeld voor de evacuees uit oordelen van het land. Ja, Die hier ja. kwamen. En doordat de squallen nou moeilijk ziet met braaien en centratie. En de eigenlijk Griene Kruiszuster, die woord de nachts net sliepen, toen zei van de kooi, nou, hij wie hoofd van de nutskwallen en van het nut. Dus, doe wie ik hem. Moest ik er maar in, nou, en ik vond het best. Ik ga het zeggen, joh, wie een beukelierster. Ja, Dat is heel wat. staan hier in de Riep en staan hier in Haas, prachtige nieuwe squallen. Ja. En ik nog staan hier aan de kleuterkweek. Nou, dat wie vanzelf ik prachtig in Leeuwarden, maar die jonge fam van section de 20 hier. Ja, maar dan wil je opeens, zeg maar, ik bleef het dan maar even directrice nemen van een hospitaal, dat is toch heel wat oors? Ja, maar het weer vanzelf een hoop, die mensen verzwaren maar lus en plus en, och. Dit moest er hier wezen, die een beetje de leiding daar ook kreeg. Er waren 12 famkes uit mijn naam bij, Alke Griep, maar Janne de Boer. En een stikkerstrefjouwer uit Dronriep. Die namen Reeske Meerdema en Ali de Jong. En dan een famke uit van Hatsema. Die namen weet ik net meer, de gezichten nou wel. Ja. Maar dat wisselen elkaar aan en die moesten die meesten schijn houden en het eten niet aan. En ja, alle voorkomende dingen. Maar er waren net zozeer bepaalde ziekten, waar een zuster van nodig weer. Het weer meer die meesten verzwaring. En baby's, die ben er wel geboren. Ja, daar kom ik zo nog even op. Ik wil jou eerst even vragen, kun je je nog herinneren, ja, in wat voor staat die mensen weer? Hoe kwamen die mensen naar binnen? Nou, die hier een protte medelied, maar ze waren smarig en ongedien. En ze hier, ik geloof van een week lang in strieën slipt. En bij vrachtauto's, bij veewijn waren ze dan weer naar het volgende dwarp bracht. En nou, medelieden hier in mij. Ze zeggen eruit, die mensen weer nodig gewoon, ja, om wat warmte te. Ja. En dat hebben wij gelukkig jank in. Menselijke en zodat warmte. het hele dwarp erachter stier. Nou, hoop iedereen mij. Die mensen die moesten de verzwaring hebben, hier neem daar middelen voor? Nou, die kwamen uit het hele dorp. Kostte tals, maar die kwamen bij een stel lekkens, weet ik nog wel. En het weer een oude lekkers, die moesten dan misschien stikken squatten en dat weer een verband. Ja, ik weet niet wat alles waar ik kwam, maar iedereen helpt mij. Het hele dorp weer er mij aan de gang. En medicijn? Nou, daar was ik dokter voor, hè. Die wie er wel? Ja. Ja. Je zei het krijg al, ben een protte ben geboren. Nou, het zien. Maar dat wie ik uit huishoudingen, uit de dorp zelfs, want na 18 mocht je in de door net meer uit. En van de kooi wel, maar ach, die zou laatst maar in het ziekenhuis gekomen. Dan helpen visiteren. En dan hoef ik er nachts net terug en ik ben voortbij, want hij werd er voor het naast. En ja, dat weer gewoon makkelijk, ik. Ja, dan ben je opeens Ek Baakster. Och ja, nou, haai maar op. Haai maar op. En daarna ben Aukje en Janne de Boer in de verpleging gaan. Die in de verpleging en Doris Baker werden. Ja. Dat weer dan wel leuk. Ja, die ben nog in hetzelfde beroep te landen komen. Ja. Ja, werd het mensen geboren worden, gaan misschien ook wel mensen die hem sterk gevallen gewoon in dat hospitaal? Jawel. Ik dacht van fjouwer. Een broer en een zuster. Boeren uit de Betuwe. En een oudman, ik ergens uit de Betuwe. Ja. Ach, die wien ik oud, maar ik wurg. En die kregen vanzelf, nou, van hoezen heen voort. Ik bedoel, dat weer observatierlijk. Ja. Dat weer de man die katholiek weer, daar mocht je net bij, hè? Nee, dat het laatste toen was het liek in de hal, in de garderobeskoot. Ja. En dan moest er een famke uit het dorp komen, die van hun sjerken weer. En die moest dat via de verzwaring. Ja. Toen wie ik vanzelf wel even riskeren wat er gebeurde zo. Want wij zijn van Hoes uit vrijzinnig. En ach, dat neem je dan mee, hè, wat je in Greur gebracht wordt. Ja. En ik denk, nou, dan maak je dat ook nog eens mee, maar dat ging net terug. Nee, precies, dat kon je net redden. Nee. De man hier zien spullen bij hem, hè? Ja, die hier sloop my zilver. En dat, nou ja, dat mag ik wel leven. En daar mochten wij nooit inzien, maar het moest altijd op voort naar van bed lezen blijven. En ja, het weer een wat typische oude mensen, die eerst is zijn zuster staan en later hij. Ze praat ik net vallen. Maar dat sloop met zilverwerk, dat hier er altijd maaischout op zijn reis. Ja. En nou,
Dat zijn wel aan de kerkengang wezen. Ja. Dat weet ik net. zeker. Nee. De wie een vrouw, u riep, Ja. die kregen haar tredje in de been. En doe hier een probleem. Ja, er moest... die haait die zie je in ondergrond. Dat wisten we alle jaren wel. Maar vanzelf wist net waar en hoe en wat. En ja, toen wie ik getuige bij dat geboren van het jonkje. En toen moest ik het horen in mijn naam. En toen bleek het trouwboekje vol. Toen moest een nieuw trouwboekje komen. En dat ging maar net zo. Want Germ de Jong, een boer uit Bitgem, die wie toen NSB-burgemeester. Ik geloof net dat het zo verkeerd wie, dat lukt net, ja. Maar ze wilden vanzelf graag weten wat hij haait, zie je het. En wat hij haait, onderhanden hier, wat er gebeurde. Ja. Maar nee, ik ga het trouwboekje meekrijgen en het is een hele fleurige familie. En letter hier ben ik op school al je ver. Och ja, een hele protte, mooie herinneringen aan Gondrerie. Ja, ondanks het leed toch waar je daar ongetwijfeld Sjoen hebben, praat je er heel positief over, vind ik. Ja, maar het weer toch iets wat je dwan kon van een oor. Ik was er voorsteld en dan mag je je toch flink houden in het dwan. Mag je toch uitvieren. Ja. Okay? Ja, dat weer de instelling dus. Dan kun je net bij de pak neerzitten gaan en oh. Nee, aanpakken. Ja, juist, aanpakken, ja. Ik al is die beroep net, hè? Ja, mis. Ja. Je ben ik wel eens, van die komt het oor, maar de dokter op stap west. Toen hij nog eens een keer een band van Elsen en Tochter, dus die hij toch nog weer erbij kregen, hè? Ja. Nou, maar dat ik al je verteld werd. Och, dat weet ik eigenlijk niet. Van die mensen leven nog. En die vrouw wie zo gek, maar dat jonkje enig. Ik ga ze nog een keer ontmoeten in de bus. Dat weer leuk. Dat zie je die jongen doen. Ja. En dokter wist vanzelf veel meer als ik wist. En zolang het ik leven viegelde, dan deed je best om het, de terug te scoren. Maar dat een bijna letter blijkt dat het, slim gehandicapt is. BLO. Dan vreeg je wel eens al, had dat goed west? Wat is de bedoeling van? Hè? Ja. Van het leven op deze manier al jaar. Maar dat doet ik zeggen dat die mens zo wies, maar hij grote zoon weer. Nou, dat binnen ik bij mij weer mooie gedachten. Ja. Ja. Wat denk ik het meest ingrijpende west had, wat jou mooi maken hadden, dat is dat je hem via dat hospitaal te maken kreeg, maar de fusiejaren die er west had in de rond. Ja, en dat weer over het hele dorp, zo slim. Want er gingen al verhalen vanzelf dat ze weer onderwijs van een gevangenis en ze moesten naar Hudson uit het spoor. En daar lag de ondergrondse hun op te wachten, want het moest ze zelf net erop gaan. Hé, samen, die 12-13 jonge man. Ja. En er weer een Engelsen in de loft, en toen waren die Duitsers zelf zedenwachtig en de bregen wipper omheen dienen. Ja, ik al om vanzelf tien te argueren. Dat toen hadden ze die man onder het wetter delt zet en dan waren die vriendeersketten. Nou, dan weer het hele dorp ook rieselijk moest je van. Ja. En er weer 3 man die bewoog nog iets en dat zeggen ze en die hadden ze, jong dit ook maar een boord naar de Polen bracht. En dat er hier sporen wien. En die had het rijden, maar de namen weet ik net, dat weet ik net precies. Maar ik weet wel dat er toch een jonge assistent dokter ophellen is. Ik meen dat die het weer, ja. Ja. Je bemoeienissen daarmee. Wie dat er 3 man, 3 broers. Ja, dat weer een 3 wierdas, mooie, flinke kerels. En ze hebben eerst 24 uur in de lezen blijven maken. En toen waren ze op mijn heerwijn. Naar het cirkel wat Parijs bracht, laat vrij heeg. En dan kwamen ze, in Koelen, hoe mag ik het zeggen, in Gatmaal gehoord. Ja. En na een dag wat, toen kwam een bericht dat ze moesten vriend kisten worden. En toonbaar worden voor de familie uit het koer. Nou, de verschillende gang direct dicht. En ik dacht eigenlijk dat ze al je tijd gang, ja, dat weet ik net. Maar wij mochten vanzelf geen publiek op het cirkel erbij hadden. Die stien onderaan op het dik.
En genoeg commentaar dat er kwam en alles. Maar en weer zo koud, weet ik nog wel. En hier wie het schelk voor. Ja, waarom weet ik niet. Dat weer een de dracht denk ik die we gaan moesten. En van de school zei nou dit al en dit net. En ik weet nog wel dat we weer er een hele mooie, man al. Van hier 40, 50. Prachtig bruin pak aan. En die hier de moelen voor gouden tosken. Nou, en dat hier bijna nooit jongen al. Nee. Die zijn waren pas mijn naam, dat weet ik nog wel. Ik dacht dat dat een Amsterdamse jood weer. Ja. En er kwam een jong vent aan, met 3 vet die naar aan en een skeren. Hij zei, juffrouw de Vries, nou wil ik graag van al mijn broers een lok hier hebben, want oor wil je met net leeuwen. Dus die jongen knipte van iedere holle wat hier al. En nou, dat weer vanzelf tegen aangriepend. Ja. Zijn jongen vent, de jongste weer dat hij er wel moest. En nou, zei dat toen gang, de bezig, ja, voor de PM nou, dat weet ik net, dat werd ze herbegroeven waren. Nee. Maar het stukje dat in de Leeuwarden kranten stien had, begin oktober leuk, van dokter Wiep Wielenga. Die had in Leeuwarden bij de ondergrond zitten, met zijn vrouw. Ja. En er weer een groot vreun van de Vierdas. En er weer met zijn vrouw de wijs naar de riep, want die wilde weten wat er gebeurt weer wat. En die fietste met de vrouw waarom en in massam komt er de heid weer dat zit. Nou, dat weer vanzelf slim om dat te vertellen. Ja. En ik gaf toevallig dokter Wieling gaan opbellen. Van 2 keer dat telefoon kon krijgen op je boeken. En nou, heb ik een heel aardig gesprek mee gehad. Ja. Dat die je mij toch goed. Ik kan me voorstellen Ja. dat dit dingen binnen die je nooit wil aflitten. Nee, oh nee, dat bleef je bij. En je vreeg je, ik wel eens al, hak het wel goed die en hier had ik nog oorsmatten, maar je waren de voorzet en je moest op het stuit, moest je handelen. Ja. En ik die jongens, dat ze mij uit bed klappen, want uit klappen, juffrouw de Vries, stil, het is goed volk, door de door even niet. Nou ja, ik de door hier, mensen die in de ondergrond ze, stik wat maal, je hebt gymnastiek squad, donker in de kleren. Ja, zie je wapens en die weer een krek dropt in een graaide. En daar wien ze mee aan en die moesten maar rond het toneel van het dorpshuis. Ja. Van het wien. Nou, en dat ging zo zacht en zat de moek, daar had net één wat van heerd. En ik ben weer in de kamer gegaan en ik moet er net bij staan. Dus je even gehoord, dat mocht ik net. En toen zei er één van al, ik dacht dat het de heid van het jonkje was hier. Net dat geboren is, maar zeker weet ik het net. Maar onder stem dacht ik dat. Maar toen had we alles weer op, dan ben je jou weer van de, nou ja, moeilijke gedachten. Oh, want je ziet het vanzelf allemaal. Ja, tuurlijk. Hè? Ja, Of net, nou? je hebt het En daar. er gewoon een hele dag doorheen en waar weet wat er al weer. Maar de oren naks hadden ze weer ophalen. Ja, maar voor natuurlijk die mensen die weer onherkenbaar, hè? Hier, Ja. Ja, nee, die kon je net. Nee. Als ik zwarte muts op hier en af zou het, maar de stem, hè? Ja, Ik precies. hier wel een paar bekende stem meer, dacht ik. En wij wisten vanzelf, als famkes, ik wel wat die dan de grond ziet. Wat wel eens wat die dat niet mocht. Hè? Ja. Dat wie, nou ja, een goed geheim. Dat wist je maar hoor in de warp. Ja, ik wil nog even één ding eruit pikken. En dat is de behandeling van luizen. Nou, luizen kan me vanzelf een protte voor bij die mensen. Oh, dat weer slim. Dat behandel je met petroleum. Ja, doe weer er net oors. En dan moesten die lekkers, die drenken we dan in de petrolie. En die kwamen dan het hierheen. Maar oh wee, als dan doe ik dan in de nekken kwam of zo. Dan hier het famke door, daar is hele bleren in de nekken. Hè? Ja. Ja, dat weer slim. En sjonken vanzelf net genoeg. Ja. Maar ja, het weer afdoende. Ja, het helpt daarvoor. Hè? Dat helpt daarvoor. Ja, Ja. volgens mij weer. Dat weer gericht petrolie. Ja. En dat het famke maar iets schurft, dat vond ik vreselijk. Want zie je niks schurft op alle mogelijke plakken, hè. Ja. Maar dat weer famke uit een goede familie, uit Tiel. En dan moest hij lapen van het bast. Op de bast hier in één keer dat aansquat. Nou, dat beeld bleef me heel vaak bij. Ja, je moet Dat iets slims weer. Ja. Want dan win je net verpleegster.
Nee, precies. Dan hier er nooit wat mij maken. Nee, dan wie je niet op in weer. En het famke wil graag door mij helpen worden, net alle keren toch een oren. En dat kon je natuurlijk ik best begrijpen. Maar dat zulke dingen al hier voorkomen. Ja. Hè? Had je nou, ik moet het afronden omwille van het tijd. Waarom zorgen op deze periode? Is dit dan een periode waarvan je zegt van ja, toch heel bepalend van je leven? Nou, hoe mag ik dat nou zeggen? Ik had een prachtige tijd gewoon in Friesland. Ik had prachtige dagen, maar je weet ik dat je net waarom kennen in het leven. Ik ben hier nu 28 hier in Veenendaal. Een gezin met 6 jongens heb ik alle willen mij hoorn en zo wat. En ja, dat is mijn instelling. Pak aan wat er gebeuren moet. Ja. En ik ga net spijt van dat ik er hier sprake van. Nee. En ik had nog steeds contact met mijn hoop Friesen. Ja, dat bleef dan, hè? Ja. Ja. Mag ik jou tegen danken voor jouw bijdrage aan deze aflevering van Net Vierde? Ach, ik vond het een beetje zenuwachtig niet doet ze belden. Maar ik denk, nou, ik vertel maar wat je me vreeg. Ja. En misschien ben een hoop mensen die hier genot aan hadden dat ze het heren. Ja, het was zeker een hele aardige bijdrage. Tiger dank. Het was een hele aardige bijdrage. Ja, en ik wie dan in mijn naam Annie van Piet Smit. Annie van Piet Annie Smit. van Piet en Tine en van de Smit. Nou, dan weet Else met name die het nou hard Nou en ja, een beetje ouder is. en Die ik weet vind het. de groet aan allen die het me nog kennen en die dit heerd hebben. Het is welkom. Ja? Tiger dank, ja? Oei. Doei. Het is 16 minuten voor zo'n. Dit is aflevering zo'n van Net Vierde. We praten over hield iets meer regels, de Duitse maatregelen. We doen dat in de studio met Klaas Diederik Broels uit zijn tannen. Maar Jan Fakkem uit mijn naam. En je hebt niet correct, mevrouw Ansje van der Veen. Nou uit in Veenendaal. Vroeger wie het een menamer. Maar wij vregen ook weer aan willekeurige burgers uit uw gemeenten. Werd zij onttochten bij dat altijd maar meer regels. Stadig aan worden de zaken een beetje aangeknepen. Hè? Zien het meeste dat opvalt, vind ik altijd dat wij
avonds op het thuis wezen moesten. Hè? Het waren avonds 8 uur binnen, tot overigens 4 uur. Dan mocht je nog niet buiten wezen. Dus dan was het binnen blijven. En dat overigens 4 uur, dat was niet zo slim, maar avonds 8 uur, dat was gauw. En daar hebben we ook een hoop misbruik van gemaakt dat we dat niet deden, want dan moest er wel eens een of ander putje gebeuren. En dan de mensen die het oppakt worden, dat was ook een, die zeiden, nou wij willen ons niet meer in dienst stellen van een bezetter. En dan vooral, ik weet dat van de politie die er bij ons woonde, aan de weg, Hozenga, die man liep ook onder met zijn hele gezin. En toen hebben wij op nacht, de buurman en ik, zonder van, die komt ook van mijn naam. Toen hebben we dat hele huis leeggehaald. Alle huisraad, alle meubels en alles hebben we bij ons opburgen. Daar bij ons sliepen we alle op dubbele bedden. En alle hier worden wat opburgen en daar wat opburgen. Want we zijn voordat ze de Duitsers de boel aanhalen. Dan komt het worden natuurlijk wel stadig en strenger, hè? En daar zijn nou voorzichtig wezen. Goed oppassen. Want je wil niet daar wezen in de bek lopen. Die oude huizen daar, dat wij dan woonden op het zogenaamde Kattenburg, dat waren van die vroeger, van die rode meelpakhuizen geweest met zulke dikke balken. En toen hadden ons het plafond tegen die dikke balken aansloegen. Dus daar was van onder niks meer te zien van balken niet. En wat had ik toen te doen? Toen lag daar een mat overheen met siepels erop. En daar kon ik dan die er wegtrekken. En dan een planken had ons losgemaakt, kon ik laaien tussen die balken in tijd van noorden, zeg maar zeggen. Ja. Maar ik had het toch op langs zelfs een paar uur leid hoor. En dan waren ze vlak bij ons weer om de jongens op te halen. Vooral bij die openbare school. Op die zolder van die openbare school, daar hebben ze ook al zitten te scheuren. Maar ik heb wel eens ten hele tijd, ze hebben mij niet hoeven. Daar loopt niks van, want dan had ik er nooit aan ontkomen. Nou, daar was kind benauwd voor haar weer. Of die benauwd. Dat ze alles van de straat pikken. Dat ze de jonge man naakt ophalen. En dat wij als vrouwen vaak ergens heen moesten, dat oors de mannen dienen. En ja, dat we zo benauwd voor haar weer. Al ik mijn bootje maar heen om. Mijn broers die staan op een groot boord in mijn naam omplakt. En dan moesten ze maar naar Duitsland. Ze zijn wel onderdoekt. Maar die maatregelen dat alle jonge spullen, alle jonge mannen voort moesten. Nou, mijn man had ik naar Duitsland maar dat is ik overgegaan omdat er in de landbouw werkte. Maar alles voort en oppakken. Aanstaande zwager, die hebben ze nou gewoon van bed hellen. Nou, en alles naar Duitsland en hij is mijn pleuris weer omkomen. Hij had het wel overleefd. Maar toch, dat weer heel erg. Hier is de Vorderingen. Oppakken en naar Duitsland de jeugd. De razzia's kan ik me nou wel herinneren. Maar ik heb er zelf geen last van gehad. Maar ik heb wel valse papieren al zelf. Dus zelf voelde ik me wel erg veilig. Ja. Eerst dit met maaien en dan dat met maaien. En hoe moet ik dat nou meer zeggen? Wat vernaam je daarvan? Als je precies nevens de regel te leven zat, zij wonen, dan weer er niks los. Maar ja, dat deed je meest. Dat wonen we net, no? Maar je werd net bang. Ja, je mocht net meer in de acht. Nee, je mocht net maar s'avonds op een hoek staan of op een dik staan te praten en al soort dingen meer. Dat mocht net, dat waren verbinden. Kwamen ze al uit, maar nou, dat waren niet raar uit te regen. Dat past niet wel voorop. Mijn man weer in de vakbond, maar die kwam je dan
die ging dan naar de Riep om contributie te betalen. En toen kwam mijn man er een keer om sneuren om de contributie te betalen. Dat werd al in de bezetting vanzelf. En toen zei die penningmeester, nou is het wat jong, maar nu moet ik de kast overdragen aan de Duitsers. En wij mogen net meer die bond hebben, maar het wordt nou één, ja, hoe die naam is, dat weet ik het meer, maar dat waren nou één bij de Duitsers. Nou heeft mijn man zo'n kras mij terug. En hij zei, dan krijg je geen cent, krijg je meer van me voor contributie. Ja, maar dat kan niet, jongen, we moeten in de bond blijven. Ja, maar zo lang als die Duitsers dat nemen, hij zei, ik betaal je geen cent voor de Duitsers aan de bond. Dus kras mij terug. Gewoon burgers on het wet over de maatregels die de bezetters invieren in de Tweede Wereldoorlog. We praten nog een paar minuten terug met Klaas Diederik Broels uit Sint-Anne en Jan Vakkema uit Menaam. Ik wil even met jou beginnen, Broels, want je hebt verteld dat je dus ja, dingen die niet mochten, het vervalsen van persoonsbewijzen, distributiezaken. Er kwam een moment dat het net meer koe. Dat burgemeester Cuperus zei, ja, ik moet voortwijzen. Het houdt een keer op. Ja, het houdt op, ja precies. Ja, het houdt een keer op. Ja, doe ben je onderdoekt. Ja, het hele personeel is dan weggegaan. Ja. Nou, dus, het ging om vordering van paarden en voertuigen. Het liep in plaats van de oorlog. En die zou nog een half jaar langer duren dan verwacht werd. En de Duitsers die waren nou een beetje op de terugtocht. En die moesten dus vervoer hebben. En ik denk dat, ja goed, burgemeester Cuperus kreeg dus opdracht om te zorgen voor die vorderingen en zo. Ja. En dat was het moment waarop ik zei, ja, maar, goed. En het hele personeel was solidair. De secretaris is weggegaan, Nieboer is weggegaan, ik ben weggegaan. Gongreb is weggegaan. En Trintje Bijmers, die wist nog nergens van. Die kwam de volgende dag op kantoor. Die kwam op kantoor. En dan was er niks. Nee. Waar ben je onderdoekt, Broels? Eerst bij Tjebbe Walburg. Ja, bekend ja, later Tweede Kamerlid. Ja. En die zat dus eigenlijk de leiding van de verzetsbeweging. Die indruk had ik. Ja. Want later is het wel gebleken. Ik ben toen weggegaan. Maar na een week of 5, 6 had ik het konto niet meer. En het was bekend dat ik daar zat. En 14 dagen later kreeg je dus die razzia's. Zijn ze dus ook bij Walburg geweest. En ook op het kamertje waar ik zat. Mevrouw Walburg, die had de papieren van de verzetsbeweging onder haar corset. En hij had wapens in het hooi. Ja. Jobien voor, dus dat wie krijgt op dit. Ja, net dit. Ja. Wapens, de hele dag geweest. Wapens, ben net voen? Nee. Nee. Papieren die hier mevrouw Walburg zo goed verstopt, dat kon net missen. Dat kon niet missen. Ja, waar ben je heen gegaan? Naar mijn ouders in Schuthorn. In Schuthorn. Hele dag geweest. Ja. En daar hebben we tot aan de beveiliging toe gezeten. Ja. Mijn vrouw en mijn oudste zoon, die waren bij veldwachter Wierda. En toenmalig veldwachter Naubelik. De jongste zoon die was 2 jaar, die waren dus bij Wierda. En de oudste zoon bij een buurjongetje aan de overkant. Ja. En het werd bekend dat ik daar zat. Ja. Dat kon niet meer. Dan gaan die geruchten, laat maar zeggen, de hele buurt door. Ja. En dan ben je verloren, hè. Ja. Dus ik weg. Over zonnige En ik had er 5, 6 weken op dat zolderkamertje gezeten. Ik was zo stijf als een deur. Ja. En Huytema, de toenmalige gemeentearchitect, die zou zorgen voor een fiets. Er stonden 2 fietsen in bureau gemeentewerken. Een goeie en een slechte. En het was donker en hij trok de slechte. Het zadel kon in 2 standen. Of heel hoog, of heel laag. Als je door een kuil reed, bams, daar ging je. Ja. En ik durfde niet over Leeuwarden te rijden, want die zat hartstikke vol Duitsers en zo. Dus ik ben gegaan over Verwert, Beerdaard, Kolm en zo dus naar Zuidhorn. Ik kreeg onderweg een lekker band. Dan zat ik in die zwarte hoek. Op zondag maakten ze daar geen band. En toen ben ik uiteindelijk ik geloof in Westergeesten. Daar is iemand die heeft me de band gelapt. Ja. Toen kwam ik terecht in Visvliet. Café Wouda. Voor een glaasje bier en zo. Maar je had een begrip voor de situatie.
daar kreeg ik dus een pannenkoekje met suiker en een glas melk. Zo, Ja. dat weer een tractatie. Ja, een tractaatje toen. Ja. Ik moet omwille van het hier nog even een foto Ja. maken, want je bent dus bij ouders der hij de onderdoet in de oorlog. Van alles beleefd, maar Ja, dat komt dat wel. komt misschien nog eens een keer. Ja. Ik ga nog even naar Fokkema, dat kind nog correct even. Ze hebben jou een keer oppakt, jou weer aan het ski optellen en ze vertochten jou van wat oors. Toen ben je oppakt. Ja. Ze dachten dat ik... ik heb er een hoen bij, ik weet niet dat ik dat verteld heb, maar Ja. die zit was achter een huis om. En een man uit Engeland, die hier daar strekken, want daar ben je schijnvliegveld, daar in is grijden. En daar zijn balkjes en kabels op ons voor jassen. En daar is een mof, daar in, maar de voet in een huis te rekken en op een kap in de veert. En daar kreeg ik de schuld van. Dat hebben ze me oppakt daar. Het gebed. Aan alle gruislijnen. Heb ik 3 weken zitten. Daarin leeuwd. En toen heb ik het blijst. Maar 14 dagen heb ik nog vergrond man west. Dat wie net zijn beste volgens de meesten. Groentman die weer van de SD, de Ja. Veiligheidsdienst. Ja. En die man had die en dat ik vrij kwam. Dus je bent net zo ontevreden door hem. Nee, ik Maar niet. je hier een gebed al kapot. Ja. Je kon net gewoon niet, hè? Nee, dat kan nog even. Want als je was naar die, had een boekje geschreven. En daar had ze mij in vermeld. Dat ik het eten, dat ik kreeg. Ik mocht niks van huid met me. Maar ik kreeg het al. En dat wie net weer, zeg maar. Ik kreeg een fles pudding daar in mij maken. En die kon er in één keer door. Want Ja. maar ik ook niet eten. Nee. Ja. Nee. Je bent er, je zei van die groentman, die heeft mij er uiteindelijk wel weer eruit laten. Het is krap om 3 minuten van zo'n uren. We sjoggen, liek als dat wenst is, nog even waarom op de T-trek en de zaken waar we joen oppraten hebben, waarom in dichtvorm. Hij wie een boer in het Frieske laan. Hij houdt de laaien zelfs in de haan. De popen, stiel en schijnen het rucht. Die Frieske boer, hij bodde terug. Maar dat onrecht vriet hem in het moed, want vrijdom ziet hem in het bloed. Toen kwam de staking, hij die ek mij. De bussen kwamen net onderwij, want het zou nou gilde voor elk soldaat. Do wust in krijgsgevangenschap laat. Doe op een joen, het werk wie dien, had er voor het laatst bij zijn besten steen. Een Duitse auto vlucht oer de waai, rombaan van de groene politie. Je stiert zijn stelp, ja stap je ervoor. De boer zet de tosken op elkaar. De madnes komen mij het ark om leien. Jo lever je malken, oors matte jo deeën. Doe had er een stap naar voren te dien. Mijn malke komt net van het hiem. Hij wordt zijn eigen morgen zet. Omhegens riest zijn stil gebed. En zijn eigen krijgt een nuvere glans bij het jaren van de laatste kans. Boeg voor de vurer als jouw heer. Ja, jij het andert, duidelijk en kleer. Wij Friezen knibbel je alleen van God. Ien amerijt, dan valt het schat. 13 morgen luidt zijn liek, maar zijn ziele is in Gods koninkrijk. De kreeze boerinnen liet geen trien. Rucht op had ze op het kerkhof stien. Want het wie als jede jaar alle aan. Als Fries had er libben. Als een Fries is er stoon.
Daarmee ben we aan het eindkomen van de aflevering Zoon van Net Verjette. Dus dank je uit naar Klaas Diederik Broels, Jan Fokkema en mevrouw Ansje van der Veen. Na je weken ben we er weer om 6 uur. We praten dan over bombardementen. Net Verjette. Wilt u na deze uitzending met iemand praten, maar kunt u of wilt u dat niet met iemand uit uw eigen omgeving? Dan kunt u bellen met de SOS Telefonische Hulpdienst. U hoeft uw naam niet te noemen. Aan de telefoon zit een vrijwilliger die naar u wil luisteren. Het telefoonnummer is 058 13 20 00 en is dag en nacht bereikbaar. Wilt u per se met een vrouw praten, dan kunt u bellen naar de vrouwentelefoon. Dit nummer is 058 13 33 00.